Tautologie en pleonasme zijn twee taalkundige stilistische stijlfiguren en vaker nog twee taalkundige stilistische stijlfouten. Ieder van ons maakt er vaak en dikwijls gebruik van, maar wat is nu eigenlijk precies en exact het verschillend onderscheid? Pleonasme komt van het Griekse woord pleonasmos, wat zoveel betekent als overvloed. In een pleonasme vermelden we bij een woord nog eens expliciet een eigenschap of kenmerk van dat woord die eigenlijk al in dat woord vervat en begrepen zit. Vloeibaar fruitsap. Een eetbare worst. Omlaag vallen, een breekbaar ei. In de term tautologie herkennen we de Griekse woorden tauto en logos, wat betekent hetzelfde en woord. Daar is de herhaling nog duidelijker, want we zeggen gewoon twee keer hetzelfde in andere woorden. Deze twee bananen zijn identiek gelijk. Identiek gelijk. Ik maak nu de tafel vuil en smerig. Wat ben ik blij en verheugd dat ik deze boel straks niet zelf persoonlijk moet opruimen en schoonmaken.